Goeiedag beste kijkers, leuk dat jullie kijken naar deze video. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik mijn RC-auto's schoonmaak na een natte dag. Voordat ik verder ga met deze video wil ik jullie nog laten herinneren dat deze drone ook bij de 200 abonnees jullie kant op zou komen. Dus ik ga deze drone verloten bij de 200 abonnees, dus hou het in de gaten. Maar aangezien dat ik er nog maar een paar hoef, dacht ik zal hem eerst even nog testen voordat ik hem iets ga weggeven natuurlijk. Maar ja, hij doet het schijnbaar dus niet meer. Hij gaat nog wel een beetje omhoog en laag, maar hij doet niet meer zoals hij het hoort te doen. Dus ik heb een nieuw besteld en deze was wel ietsjes duurder. Maar ja, ben benieuwd wat deze gaat doen. Misschien is hij wel beter, ik weet het niet. Maar die ga ik in ieder geval weggeven bij 200 abonnees. Dus vergeet niet te abonneren en mijn kanaal bij te houden, want ik ga deze tijdens een video weggeven. Ik weet nog niet precies, maar ja, ik ga het in ieder geval in een video verwerken. En dan moet je dat in ieder geval bijhouden en dan is het misschien voor jou. Ik heb van de week 3 reparaties gehad aan RC-auto's van andere mensen. En die 3 waren echt allemaal eigenlijk gewoon bijna hetzelfde en dat ging gewoon om onderhoud. Waarvan eentje echt zo gek was, die was gewoon, ja, de auto was gewoon vrij nieuw. Ik denk dat hij maar 2 keer mee gereden heeft, denk ik. Maar die mensen zijn ermee naar het strand geweest. Ik vermoed dat er ook zout water bij is gekomen. En ja, dat ding, de motor zat vast. Ja, de assen waren gewoon allemaal helemaal verroest. Ja, dat was gewoon dat ik denk van, ja, hoe krijg je het voor elkaar, joh? En dan ook nog gewoon de vraag stellen van, ja, hoe kan dit? Dus ben jij nieuw met deze hobby, vergeet dan echt niet dat het onderhoud ook echt heel belangrijk is. Dus als je auto nat is of zo, zet hem niet gewoon gelijk ergens neer. Want ja, je moet hem echt wel echt serieus droog maken. Ik ga nou laten zien wat ik gedaan heb met deze XCT. Maar eigenlijk het onderhoud van elke RC-auto is gewoon eigenlijk bijna hetzelfde. Alleen zijn de onderdelen hier wat groter. Maar ja, de stappen zijn eigenlijk gewoon hetzelfde. Vergeet niet, dit is mijn manier. Mocht jij een andere manier hebben en dat werkt ook goed, dan is dat ook gewoon prima natuurlijk, hè. Zoals je ziet heb ik nou de onderkant heb ik los liggen. Hij is nog helemaal vochtig hier aan de binnenkant. Moet ik wel even bij zeggen, ik heb hem gisteren nog wel afgespoten met water. Dus niet echt met een flinke lans erop, maar gewoon lichtjes met een soort van douchekop. Dat ik even het vel eraf heb gespoten. Daarna heb ik met de compressor het meeste water ervan afgespoten. Maar dan moet je er goed op letten dat je niet bij de lagers er allemaal erin gaat spuiten. Want dan blaas je het vocht juist allemaal in je lagers en in je diffs. En dat moet je niet hebben. Maar goed, zoals je hier ziet, ja, aan de binnenkant is het nog niet droog. Ik heb hem vannacht heel de nacht bij de verwarming gezet. Waardoor die dan nog goed kon drogen. Maar alle stukken wat dus dicht zit, daar droogt het natuurlijk dus niet lekker. Dus dit ga ik eventjes ook nog even goed droog maken. En even zandvrij maken, dan is dat ook weer gelijk schoon. Hier zie je de diff. Die is vrij schoon gebleven. Het is ook nog niet zo heel lang geleden dat ik deze opnieuw ingevet heb. Je ziet nog wel restjes schoonvet ertussen zitten. Maar de lagertjes die beginnen al een beetje te roesten. Nou begint het ook al heel vrij snel als ze nat zijn geweest. Dus deze ga ik even loshalen. Even schoonmaken en eventjes helemaal zandvrij maken. En dan nieuw vet ertussen zetten. Ik ga het hier ook even helemaal schoonmaken. Want hier zie ik wel dat er een paar druppeltjes vocht in zit. Dus dat is toch teken dat het ergens wel wat water door is gelopen. Dus dan ga ik even schoonmaken. En dan kan die weer terug erin. Bij schoonmaken doe ik altijd gewoon eventjes met een oude doek. Doe ik niet met een compressor of zoiets. Soms gebruik ik ook nog wel eens remreiniger om hem extra goed schoon te krijgen. Maar dan begin ik altijd hier zo, want alles wat hierin valt kan naar de rand nog schoongemaakt worden. Want anders moet je weer helemaal opnieuw beginnen. De diff doe ik eventjes af. Die doe ik gewoon zo meteen even met schoonvet. Normaal doe ik die echt helemaal reinigen. Maar dat vind ik nou niet nodig. Zoals je ziet, ik krijg wel vies handen. Je kunt er ook voor kiezen om handschoenen aan te trekken. Maar ik kan zelf niet echt met handschoenen werken. En ik vind het ook niet heel erg om vies handen te krijgen. Maar zo doe ik in ieder geval
het overtollige vet weghalen dan. En hier zo waar de lagers hebben gezeten, die doe ik wel eventjes helemaal goed schoonmaken. Ik doe ze nou even vet vrijmaken. En dan de lagertjes schoonmaken en dan kunnen die in ieder geval terug erop. Hier hebben we dan een lager. Die is hartstikke pekkig, heel vies. Dus die maak ik ook even met een doekje schoon. Je ziet al gelijk dat de roestresten dan ook al gelijk verdwijnen. Dus dan krijg je hem eigenlijk gewoon weer zo goed als nieuw. Hier moet je echt niet te lang mee wachten, want als je hier echt te lang mee wacht, ja, dan kun je gewoon voor godsvermogen nieuwe lagers gaan kopen. Dan kun je die ook nog altijd wel bij de AliExpress kopen in plaats van de originele van Traxxas. En je hebt ook nog natuurlijk van andere betere merken als van Ali. Maar ja, als het niet nodig is, dan liever niet, want het is niet echt een upgrade waar je denkt van nou, hier wordt mijn auto echt veel beter van. Dus het is echt puur onderhoud. Kijk, die is weer mooi schoon. Dan doe ik ook gelijk de andere. Die is ook hartstikke vies. Dus ook weer eventjes goed met dat doekje eventjes schoonmaken. Pak altijd weer even een schoon stukje aan van je doek. Kijk, je ziet hem gewoon weer helemaal opbloeien. Zo ziet er echt gewoon weer gelijk weer heerlijk uit. En hij loopt weer lekker. Want je hoort ook als je de assen draait, dan hoor je gewoon het zand tussen die lagen schuren. Kijk, weer mooi schoon. Voordat ik deze cups terug doe, ik weet niet, ja, dat is niet bij elk model natuurlijk zo. Maar voordat ik deze in ieder geval terug doe, dan doe ik altijd een beetje WD-40 erop. En dan ook weer met een doekje. Even goed met je nagels zo tussen die groeven. Weer al dat zand er ook eventjes goed eruit pakt. Je kunt het ook van tevoren natuurlijk even schoonmaken. Nou heb ik dat eerst met de compressor eventjes gedaan. Maar het overtollige zand krijg je er niet uitgeblazen, omdat dat toch een beetje vet is of iets. Maar op deze manier krijg je ook de roestplekken ook gelijk weg. Ik zie dat deze wel ver versleten is. Het is vrij groot al dat gat. Dus dat zal niet heel lang meer duren voordat deze afbreekt. En dan doe ik hier tussenin ook nog een klein beetje WD-40. Dan pak ik altijd iets met een doekje. Dan doe ik hem zo erin. Draai dat je ook die roestplekken aan de binnenkant een beetje wegkrijgt en dan is hij ook gelijk ingevet. Het hoeft niet heel dik allemaal erop te zitten, maar als er maar een klein glansje op zit, dan is dat teken dat er vet tussen zit. Ik zie dat hier nog een klein beetje zand tussen zit. Kijk, dan is hij gewoon helemaal mooi schoon. Dan kan hij weer terug erin. Nou, dan ga ik hem invetten. Dat is ook altijd lekker werken. Doe ik altijd gewoon zo universeel vet is dit gewoon. Een beetje zo erop. Het lijkt of dat ik hele vieze vingers heb, maar dat is ook zo. Dat is ook zo. Ik zag ook dat mijn tandwielen hier zo een paar missen een tandje. Dus die zou ik ook een keer moeten vervangen. Tot nu toe rijdt hij gewoon, dus dat vind ik nog niet heel erg nodig. Aan de ene kant natuurlijk jammer, want nu heb ik hem open liggen. Maar ja, het zijn geen goedkope dingen. Kijk, en dan stop je hem zo terug. Lekker vet, niet te zuinig. En dan kan hij zo er weer in. Ook bij de aandrijfassen. Er zitten ook lagers natuurlijk.
Deze ziet er wel vrij slecht uit, dus ik ben benieuwd of ik deze nog wel goed schoon krijg. Hij draait nog wel gewoon soepel, want deze heb ik nog niet heel lang geleden opnieuw vet in gedaan. Dus deze draait wel gewoon vrij soepel, maar er zit wel heel veel zand en roest omheen. Dus ik ga dus eens gaan kijken of ik deze schoon krijg. Nou, ik heb hem vrij goed schoon kunnen krijgen. Dus dat ga ik bij de andere ook nog doen. Die zullen er ook al zo uitzien waarschijnlijk. Ja, deze hoef ik gelukkig niet te vervangen. Buitenkant zit nog een heel klein beetje wel roestplekjes aan. Maar goed, ja, daar kan ik voor dus ook niks mee. Het draait nog soepel, dus dat is het belangrijkste. Ja, ook deze dingen even goed checken voordat je hem weer gaat opslaan. Want hier zat heel veel zand tussen de achterwielaandrijving. Dus ja, die komt het meeste zand tussen. Vandaar dat hier ook zo'n plakkaat zand omheen zat. Voordat je hem natuurlijk terugplaatst, moet je zorgen dat het hier ook allemaal voor en achter ook goed schoon is. Want hier blijft ook altijd veel zand tussen hangen. En ook het laatste laagje wat hiervoor zit, ook even goed schoonmaken. Ik gebruik ook wel eens deze remreiniger om dit soort dingetjes bij de kunststof weg te schoon te krijgen. Dan spuit ik dat gewoon even op een doekje. Dit is makkelijk te krijgen via internet, kun je gewoon bestellen. Kost bijna niks. Je kunt ook via de Action, hebben ze ook volgens mij remreinigers. Ja, dat is super handig. Ontvet je alles mee gelijk en dan krijg je het allemaal net wel makkelijker schoon. Nou, ik heb de voorkant ook nog bijna gedaan. Wat ik bijna was vergeten te laten zien is, ik heb hier ook al busjes waar alle stuurarmen en zo mee vastzitten. Net als dit metaalwerk, dat valt ook hier aan de voorkant. Dat is ook allemaal een beetje verroest. Dus daar ga ik ook even met WD-40. Doe ik even zo'n laagje eroverheen. En dan pak ik even een doekje. En dan zul je zien dat je die ook gewoon weer helemaal mooi schoon krijgt. En hij is ook gelijk weer een beetje ingevet. Dat vind ik ook altijd wel een fijn idee. En dan ziet het er in ieder geval weer ook weer mooi schoon uit. En dan kun je hem weer terug plaatsen. Dat doe ik ook met deze busjes. Die gaan er dan ook straks ook wat makkelijker er doorheen. Ook even zo. En bij de draadeind doe ik hem altijd een beetje draaien. En dan is ook gelijk het draadeind ook gewoon mooi schoon. Dan weet ik wel, als ik hem zo meteen erin sla, dan zit er altijd in dat plastic zit ook altijd wat vel tussen. Dus dan doe ik hem aan het einde ook nog een keertje extra schoonmaken. Nou, die dingen zijn in ieder geval gedaan. En het laatste wat ik eigenlijk altijd nog doe, is pak ik altijd de WD-40. Dan stop ik altijd tussen de punten, wat allemaal veel beweegt, waar wel metaal zit. Doe ik even een klein spuitje zo. Zo. En dan ga ik ook even met het doek eroverheen, dat ik het overtollige weghaal. En dan doe ik hier tussen ook zo. Niet te veel. Even met het doekje. Dat doe ik bij al die punten, behalve dan in ieder geval bij de lagers. Want die hebben we natuurlijk net gedaan. En daar wil je ook geen WD-40 tussen hebben. En als allerlaatste, ja, dat vind ik dan nog altijd het mooiste, pak gewoon wat siliconen. Spuit ik hem een beetje in. En dan krijg ik het plastic ook allemaal weer mooi zwart. Nou, ik ga hem nou helemaal verder afmaken. Helemaal in elkaar zetten. Dus dan kan ik hier in ieder geval weer mee rijden. Mocht het weer toelaten. Want ja, ik heb eigenlijk geen zin om weer door het water heen te gaan rijden. Want dan zit ik weer met dezelfde situatie. Vond je dit in ieder geval een leuke video? Eventjes een duimpje omhoog. Wat ik er nog steeds bij wil zeggen, dit is in ieder geval echt mijn manier. Als jij een betere manier hebt en dat werkt goed bij jou, dan moet je dat zeker blijven doen. Maar dit is in ieder geval mijn manier. En ik vind het gewoon een fijne manier.
En hierdoor bespaar ik ook nog wel wat geld om mijn lagers in ieder geval te maken. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Yes. Da da da, da da da, down, down, down. Da